De angst voor natuurbranden, zoals gisteravond bij de Brouwersdam, is groot. Overal worden mensen gewaarschuwd om voorzichtig te zijn. Als je ziet hoe snel het om zich heen sloeg, die vlammen, dan hou je toch je hart vast voor de duinen van Walcheren en ook van Schouwen natuurlijk. En verder in deze uitzending. Droogte zorgt straks wel voor goede wijn. En wat staat er het meest op Zeeuwse aanzichtkaarten? Goedenavond. Warmte, droogte en nu ook nog wind. Het is het perfecte recept voor natuurbranden. Gisteravond was er een grote duinbrand bij de Brouwersdam aan de Zuid-Hollandse kant. Zeeuwse brandweerkorpsen hebben volop helpen blussen. Ook hier is de angst voor een natuurbrand groot. Natuurgebied Oranjezon bij Oostkapelle is zo'n plek waar het kritiek is. Vooral door de aanwakkerende wind is het nu extra gevaarlijk. Het is ontzettend door, ja. Het knispert echt onder je voet, het kraakt onder je voet. Eén vonkje en dat hele duin staat hier in licht te laaien. Dat gebeurde ook gisteren op de Brouwersdam. De N57 werd afgesloten en 300 mensen op een vakantiepark werden geëvacueerd. Als je ziet hoe snel het om zich heen sloeg, die vlammen, dan hou je toch je hart vast voor de duinen van Walcheren en ook van Schouwen natuurlijk. In Zeeuwse natuurgebieden wordt gewaarschuwd met borden. Ook gaan onder andere de veiligheidsregio en gemeentes, inwoners en toeristen extra informeren. Via social media worden mensen nogmaals eens duidelijk gemaakt om extra op te letten. Want één brandende sigarettenpeuk kan al een vuur veroorzaken. Met alle gevolgen van dien. Ook Klootwijk waarschuwt de bezoekers die kwetsbare natuurgebieden bezoeken. Rook sowieso niet in een natuurgebied. Dat is echt dat is levensgevaarlijk. Maar ook andere dingen zoals bijvoorbeeld even een bankje en je leesbureau bijvoorbeeld in het gras leggen. Ja, een zonnestraaltje er verkeerd op en je hebt een vonkje. Wat doet het met de Zeeuwse kokkelvisserij wanneer het in de komende jaren zomers zo warm is als nu? Die vraag moet worden opgelost door wetenschappers die de kokkelstand onderzoeken. Vissers in de Oosterschelde hebben na jaren wachten weer zicht op het mogen vangen van kokkels. Maar er is een kans dat hitte roet in het eten gooit. Kokkelvlees is in sommige landen een delicatesse. En hier in de Oosterschelde zijn de omstandigheden voor het diertje in principe ideaal. Maar de laatste jaren blijkt dat die omstandigheden ineens kunnen veranderen. En dat tot groot verdriet van de kokkelvissers. Of er genoeg kokkels zijn, hangt af van schooleksters. Die eten per stuk zo'n 165 kilo kokkelvlees per jaar. Zijn er kokkels over, dan mogen de vissers een gedeelte opvissen. In 2020 was dat na 13 jaar eindelijk weer eens zover. Maar na een hete en droge periode stierven er zoveel kokkels dat de vergunning schielijk werd ingetrokken. De handel was net, die had zijn positie ingenomen, die was er klaar voor. En wij hadden onze bestekjes gereed, we waren lekker aan het vissen, dicht bij huis. Het ging eigenlijk redelijk, ja, en dan moet je weer stil. Het vermoeden dat kokkels last hebben van warmte bestaat al enige tijd. Maar Wageningen Marine Research doet er nu ook echt onderzoek naar. We hebben een paar jaar terug tijdens de hittegolven gehad en toen hebben we gezien dat er massale kokkelsterfte was. En wat we eigenlijk willen zien is wat die temperaturen voor invloed hebben op die kokkels en op tapijtschelpen. En of daar een verschil tussen zit, of dan het erger is voor de jongere of juist voor de oudere kokkels of tapijtschelpen. Om dat te meten zijn hier in de Oosterschelde temperatuurmeters neergezet. Op dit moment is die 20. En hebben de onderzoekers kokkels en tapijtschelpen in het slik verstopt. Eens in de zoveel tijd halen ze er een paar uit om te kijken hoe het met de schelpdieren gaat. Nou, daar gaan we in het lab naar kijken. Dan kijken we naar de conditie van de kokkels, dus hoeveel vlees er in de schelp zit. Maar wat we wel hebben gezien is een week na die warme dag dat we wel iets meer dan normaal levende kokkels aan het oppervlakte hebben zien liggen. En meestal is dat geen goed teken, dus de tijd moet het uitwijzen. Te koude winters en te hete zomers lijken de kokkelstand in de Waddenzee en hier in de Oosterschelde regelmatig de das om te doen. Vissers kijken nu ook met spanning uit of het diertje zich misschien aan de veranderende omstandigheden aan kan passen. En de wetenschappers hebben dan eigenlijk meer baat bij nog meer hete dagen deze zomer. Want als we dit weten en met de wetenschap dat we in de toekomst waarschijnlijk vaker en langere hittegolven en warmere dagen gaan krijgen, dan zouden we een doorkijkje kunnen gaan nemen in
wat dit zou op lange termijn zou kunnen gaan betekenen voor je kokkelbestand in de Oosterschelde of in Nederland eigenlijk. Voor dit jaar ziet het er redelijk uit en kunnen de vissers waarschijnlijk weer gaan vangen. Maar als de wens van de onderzoekers voor meer hete dagen uitkomt, dan zou dat voor het onderzoek goed zijn, maar kan het de vissers waarschijnlijk een hoop ellende gaan bezorgen. Bij een aanrijding bij een spoorwegovergang in Arnhemuiden is vanmiddag een vrouw om het leven gekomen. Uit onderzoek van de politie blijkt dat het hoogstwaarschijnlijk om een noodlottig ongeval gaat. Rond 12 uur werden de hulpdiensten opgeroepen, maar medische hulp mocht niet meer baten. Door het incident reden er een tijd lang geen treinen tussen Vlissingen en Goes. Het blijkt nu al een uitkomst, het zoetwaterbassin bij camping Olmeveld in Seroskerke op Walcheren. Het is nog niet eens volledig in gebruik, maar boeren zijn er nu al blij mee. Het bassin is inmiddels niet meer helemaal vol, maar het is genoeg om de komende tijd 6 boeren van water te voorzien. Voor ons is het toch in bepaalde gewassen wel een redmiddel, zeg maar, om de boel levend te houden. Wij vonden het eigenlijk een beetje zonde dat onze collega's een aantal jaar geleden eigenlijk verdroogden. En wij spoelen heel veel bruikbaar water in de sloot. En dan is dat eigenlijk gelijk onbruikbaar om een gewas te besproeien. Samen met het regenwater dat erin komt, wordt het omgezet naar bruikbaar water. Dat helpt de boeren, maar lost niet het hele probleem voor ze op. De bloemkool wel. In ieder geval de plantjes gaan het overleven. Maar in andere gewassen hebben we wel flink lagere opbrengsten. Als over een tijdje alles werkt zoals bedacht, kan campinghouder Westerbeke nog veel meer boeren helpen. De Zeeuwse wijnboeren hebben dat probleem niet. Sterker nog, het is alleen maar beter voor de smaak als de druif meer moeite moet doen om aan water te komen. Want doordat het droger is, worden er wel meer wortels gevormd. En hoe groter die wortelgestellen van die plant, hoe meer smaak en extract het uiteindelijk naar boven brengt in de druiven. Dus uiteindelijk vollere wijn. Toch wil deze wijnboer niet op een fantastische oogst vooruitlopen, want de druiven moeten nog zeker 7 weken blijven hangen. En we weten uit ervaring dat er in die tijd nog heel veel kan gebeuren. En eigenlijk is de komende 6, 7 weken dus het allerbelangrijkste voor de rijpheid en dus ook de kwaliteit van uiteindelijk de druiven. Dus wij hebben een gezonde spanning, maar tot nu toe ziet het er heel mooi uit. En daarom staan de flessen alvast wel klaar. Nederland is molens, tulpen, klompen, kaas, op aanzichtkaarten tenminste. Die staan er vol mee. Maar wat is dan Zeeland? Staan aanzichtkaarten met groeten uit Zeeland vol met bolussen en mosselen? Het antwoord is nee. Wat er wel op staat, dat hebben we eens even haarfijn uitgezocht. Je bent op vakantie in Zeeland en je wilt heel ouderwets een aanzichtkaart sturen naar je familie en je vrienden met groeten uit Zeeland. Nou, keus genoeg, maar wel veel van hetzelfde. We hebben 120 aanzichtkaarten gevonden en uitgezocht welke afbeelding nou het meest voorkomt op die kaarten. En ik sta nu als het ware in de top 5 van meest iconische plekken in Zeeland op aanzichtkaarten. Hier op het strand van Dishoek. Op 5 staan de meeuwen. Op 4 de duinen. Op 3 het strand. Vervolgens op nummer 2 de paalhoofden. Maar met stip op nummer 1 de vuurtoren. Wat moet er op een aanzichtkaart staan met groeten uit Zeeland? Nou, ik denk toch wel wat water en een zeedijk en strand. Dankjewel. Verkoopt dat nog een beetje aanzichtkaart? Ja, nog steeds. Niet zoveel meer dan 20 jaar geleden, maar we verkopen ze nog steeds. Ja, dus die molentjes zitten nog steeds vol? Nog steeds, ja. Ja, zeker. Vanochtend nog aangevuld, dus het loopt nog steeds. En is die klant te beschrijven? Wie koopt er nog aanzichtkaarten? Niet alleen oude mensen, ook jongeren die naar opa's en oma's sturen nog. Maar niet meer zoveel als vroeger. Vroeger had je echt 50 kaarten die werden verstuurd en nu zijn het er misschien 10. Ja. Dus dat is het verschil. Dankjewel. Alsjeblieft. Fijne dag verder. Er staan ook opvallend veel dieren op de aanzichtkaarten met groeten uit Zeeland. Ja, natuurlijk de meeuw, maar ook de zeehond en zeesterren. En de leeuw, maar ja, die komt dan natuurlijk alleen maar voor in het wapen van Zeeland. En als het gaat om gebouwen, dan scoort de Zeelandbrug heel hoog. En het stadhuis van Middelburg, maar het vlaggenschip in Zeeland is toch wel de Stormvloedkering. Nog even terug naar die vuurtoren met stip op nummer 1 op de Zeeuwse aanzichten. We hebben er 6 in Zeeland, maar we kwamen ook een mysterieuze 7e tegen. Na een beetje speurwerk bleek die in Ouddorp te liggen.
Ja, dat is toch echt groeten uit Zeeland en niet uit Zuid-Holland. Het was opnieuw heel zonnig, af en toe wat hoge bewolking. En het was warm met 28 tot 30 graden. Vannacht koelt het af tot een graad of 18 en er blijft een beetje wind staan voor wat verkoeling. Morgen is het dan opnieuw zonnig en warm. En dit was Zeeland Nu voor vandaag. Morgen een nieuwe. Tot dan en een fijne avond.